Wat een volk. Ik ga dat toch echt niet huren. Want ze doen een beetje grove taal tegen ons in de chat. Dus eigenlijk vind ik het wel even een bezoekje waard. Laten we even de mond snoeren in Mura. Let's go. Bijna in het land van Mura. Echt niet normaal hoe lang dit reizen was, maar we zijn in ieder geval bijna. Ik ben benieuwd hoe dat land er eigenlijk al uitziet en waar ze wonen. Misschien kunnen we nog wat opblazen of zo, toch jongens? Ja, zou leuk zijn. TNT, I hope so. Ik heb TNT voor Jenava. Als het kapot maken. Ah, roleplay altijd mooi. Hé, kijk, daar zijn we. En we zijn er, land in zicht, Mura. Nice. Ik zie daar al iemand, jongens. Ook. Oké. Welkom, zegt hij, jongens. Je mag hem nog niet aanvallen. Gaan, oké. Ik zeg, breng me naar je basis. Zo, breng me naar je basis. Kijk ze met zijn iron. Doorlopen. Doorlopen. Ik wil je basis zien. Ja. Doorlopen. Ik wil je basis zien. Eindelijk. Als die niet doorloopt, sla maar gewoon. Want Mura. Mura, dat volk, dat kende ik eerst nog niet. Toen wij nog in het oud Jenava zaten, heb ik nooit eigenlijk van Mura gehoord. Maar blijkbaar hebben die eigenlijk altijd al rond overal gedwarreld. Ja, lopen. Mura, loopt door. Doorlopen. Volgens mij zie ik daar al wat. Ja, ik zie daar iets van een muur, maar... Ja, ik weet niet, het is van hout. Wat dom zeg, van hout. Hout, dat vind ik zo af. Dat we niet vaak thuis zijn. Volgens mij zitten ze veel verder, joh. Ja, ik weet niet. Volgens mij gaat hij me leiden naar iets wat wel kapot mag. Nog over water lopen. En we zijn nog steeds onderweg op Mura. Het is zo ver hier. Eerst een lange reis op zee, nu een lange reis over land. Waar gaan we toch heen? Waar? Mensen? Ja, ik hoor stemmen, jongens. Volgens mij zitten ze hier in de buurt. Ik blijf op afstand, ik wacht gewoon tot jullie er zijn. Ik en Duffy gaan wel als eerst. Ja. Want anders ben ik wellicht in gevaar. Loop achter onze wachters aan. Oké. Eén iemand moet even bij de koning blijven. Ik zit nu op de bomen te kijken of ik iets kan zien. Nou, dan loop ik in de voorste lijn. Oh, ik heb eten nodig. Man. Ik blijf hier. Het beste is wel om de beschermen van de koning en van raadgever Dennis. Dat is... Yep. Die moeten we wel met ons leven gaan beschermen. Ik hoor al honden. Wow. Aangekomen bij Mura. De boer staat op de kik. Brutale taal. Oh. Brutale taal, joh. Ik heb niks gedaan. Zo. Oh. Dus dit is allemaal van Mura, dit hout. En ik heb niks gedaan. Jij hebt niks gedaan. Ik kan nu ook gewoon deze TNT der Mura schieten, hè? Het symbool der Mura. Jullie zullen boeten. Hoe dat zou ik TNT afschieten? Wacht even, dat moet voor een shot. Dit kan je alles in één keer afbranden, gewoon een beetje... Oké. Jongens, steek maar wat TNT's af op deze stomme kampjes. Mooi. Mura, jullie zullen boeten voor ons. Oh, zo te zien is dit de testroom. Zo te zien hadden jullie maar niet. Ze vinden het niet leuk. Jongens, zet deze middelste maar even in de fik en dan... Koning, wat dacht u ervan om het symbool van Mura aan te vallen? Dat is ook een goed idee. Het symbool laten we hem wegbranden. Steek hem weg. Steek hem onderaan in de fik. Ja. Jeffrey, doe dat maar even. Oh. Stop met de TNT, jongens. Zet dit maar in de fik. Van onderaan. Heel langzaam opfikken. Heel langzaam. Zodat het logo van Mura helemaal wegbrandt. Mijn vuur is weg. Wie heeft er nog vuur? Is dit heilig of zo? Gaat dit niet aan? Ik kan nog wel een TNT'tje neerzetten. Ik probeerde het aan, maar het deed het niet. Dit kunnen we doen. Doe dat maar, ja. Oh, ze gaan het wegslaan? Oké, mensen. Iedereen achteruit. Daar gaan we. Achteruit. Wij kunnen ook dingen wegslaan, zoals en jullie armen. En daar gaat die I'm not insane. Mura, niet fokken met Jenava. Wij gaan weer terug. Hahaha. Zo, die zijn dood. Mura. Ah, ik heb hem geraakt. Wat een slapvolk. Erachteraan. Voelt dat toch ook lekker om iemand zo met een pijl te raken, hè? Waar is die? Mooi. Daar is die. Oh, hier is die. Oh. Iemand komt aan boord. Neem de spullen mee. Neem alles mee wat ze hebben. Oké, jongens, we gaan. Dit is al genoeg, ja. Zo. Tijd om terug te gaan naar Jenava. Yep. Ik word hier gewoon depressief van, zo lelijk het hier is. We slachten elkaar. Weet je? Oh, ik heb een dubbelkill. Nice. Er is er nog eentje. Empire. Ben je niet die spel dat je dat in de fik kan zetten? Oké, laten we gaan. Oké, dit is genoeg. Dit is goed. Lekker Dennis, doe jij goed. Ja, je begint met de bug ook verbeterd te worden. Terug naar Jenava. Haha. Je hebt ook afgewerkt, deze grappig om te zien. Oh shit, hij raakt mij. Zo, de koning heeft er zin in. Alles ontploft. Oh, kijk, zo wil ik het zien. Wat voelt dat dan goed, hè? Dit vind ik mooi. Wat voelt dit dan goed? Dit is wat Jenava doet als je met ons fukt.